Ik zit hier in het ouderlijk huis van Steven Vergroeningen aan de Stationstraat. En Steven, jij bent hier geboren, in dit huis? Ja, samen met mijn 14 broers en zussen. We zijn allemaal in die ruimte hiernaast zijn we geboren en verwekt ook. Want we zitten nu eigenlijk op de bovenverdieping, maar we woonden in het hele huis. Wij wonen nou boven. We hebben van de monumentencommissie heel mooi al die deuren die hebben we teruggebracht. Daar hebben we ramen ingezet, dat waren vroeger dichte panelen. Want het is leuk om te vertellen, we zitten hier eigenlijk in de meisjeskamer. En dat was de slaapkamer van mijn ouders. En naderhand zijn wij allemaal naar houten getimmerde kamertjes op zolder gegaan. Ja, maar ik kan me nog herinneren als jong meisje. Toen kwam ik wel eens hier over de vloer en het viel mij altijd op. Overal waar ik keek, stond wel een bed. Of stapelbedden. Ja. En toen dacht ik altijd, jee, en jullie pannen waren ook heel groot. Dat was achter in de keuken. Ja. En ja goed, er moest natuurlijk toch gegeten worden. We zijn natuurlijk maar een aantal jaren met zoveel geweest. Maar we hadden daarnaast ook nog twee dienstmeisjes, hoe heette dat dan. Waarvan ook een tijd lang voor dag en nacht, die hadden een eigen kamertje op zolder. Dus er was hier een grote hoeveelheid mensen die de hele dag door dat huis gingen. En beneden nog de wachtkamer hier en de praktijk van vader daar met 3 keer per dag spreekuur. Maar goed, als je daarin in opgegroeid bent, dan weet je niet beter. Nee. En moeder had de regie natuurlijk, hè? Ja. Ja, dat was wel wat streng, want we moesten natuurlijk toch wel in het gereel lopen, want anders dan liep het uit de hand. Ja, allemaal op tijd eten, op tijd aan tafel. Jullie hadden altijd wel zo'n regels van, jongens, zo laat eten we. Tussen de middag, ja, dat was, vader moest dan ook op tijd zijn. S'avonds aten we, toen we jong waren, in 2 groepen altijd. Oh ja? En ja, eerste kleintje. Ik was net de 6e. Dus jij hing ik hoorde tussen. Bij de grote. Oh, bij de grote. Ik hoorde bij de grote. En daarnaast kwam dan die andere groep van de kleintjes. En dan werden de kleintjes eerst, die kregen eten van moeders. En de dienstmeisjes hielpen natuurlijk ook mee. Ja, mee. En die werden toen naar bed gebracht. En dan aten wij. Goh, 15 kinderen. Dat kun je eigenlijk niet meer voorstellen, hè? En beneden was mooi. Als we beneden dan zaten, een grote tafel. En mijn vader kwam altijd wat gehaast binnen. Want hij had praktijk of dit met zijn recept of telefoon. En dan zat het hoofd van de tafel. En dan was het wel mooi dat hij wel eens opstond. Dat hij iemand riep, Steven, kom jij na het eten maar even naar het spreekkamer. En dan wist je dat je iets niet goed gedaan had. En dan, moeder had dan even verteld, pak die jongens even onder handen. Oh ja? En dat was altijd leuk. Ja. De rest vond dat altijd wel mooi. Maar dan kom je met tranen naar buiten natuurlijk. Maar dan had je op je donder gekregen natuurlijk. Wie was eigenlijk dan toch de baas bij jullie thuis? Was er weer jouw moeder die de... Ja, baas. Ja, het moeder, is een beetje het verkeerd woord, moeder, maar... Moeder deed alles. Het koken, het wassen met de dienstbodes en de kinderen. Ja, ontzettend druk. Die zat altijd, als we thuis kwamen, aan tafel met een libel te breien of te schrijven. En dan konden we dan met ons verhaal konden we naartoe en dan konden we erbij zitten, een kopje thee. Oh ja? Ja. En ja, vader had altijd hard gewerkt. Ja. Hij kwam altijd s'avonds laat pas binnen. Maar hij was er altijd. Ja. Ja. Want het lijkt me ook met zo'n groot gezin. Dat het dan ook wel heel moeilijk is om al de kinderen op tijd en op het juiste moment aandacht te geven. Hè? Ja. Was het ook niet zo dat jullie broers en zusjes elkaar een beetje hielpen op? Of was dat niet zo? Dat het... Op een gegeven moment natuurlijk wel. Hè? Als de groter werden, dan werden de kleintjes daar. Iedereen hielp elkaar wel mee. Ja. Maar het bleef toch wel, als je aan tafel zat, sowieso afwassen en tafel dekken. Daar hadden we hele lijsten voor. Hè? Ja? Ja, dat is moeder goed voor elkaar. Ja, en dat deed ook iedereen. Ja, dat deed iedereen. Wij zijn nog nooit beneden, gechasseerd verteld, nog nooit naar beneden gegaan als ons bed niet was opgemaakt. Wegen gemeente. Mijn moeder had een trucje dat ze dan wat hadden van die plankjes op de badkamer, heel mooi. En daaronder hing dan het washandje en de handdoek. En daarbovenop stond het kopje met de tandenborst. Van ieder kind? Van elk kind. Ach. Helemaal rondom. We hadden maar 1 wasdag. En zij ging dan voelen. Of dat die tandenborst er nat was. Of dat onze tanden s'morgens poest hadden. Het zat allemaal trucjes. Ja. En zo. Maar wat leuk dat zij daar ook zo'n structuur in jullie gezin bracht. Dat iedereen zijn eigen tandenborsten, handdoek had. En gewoon duidelijkheid. Hè, maar niet vervelend. Niet vervelend, helemaal niet. Nee. Maar ook goed voor jullie, want anders wordt het gewoon een chaos natuurlijk.
heel mooi anekdote ook, als ze op vakantie gingen. Ze gingen al 3 weken alleen op vakantie. Wie? Kwam hier, mijn ouders. Oh, met z'n... Dan kwam hier zuster Wijfels. Dat is een, op jaren van zomers, ze kwam hier, 19 jaar, 17 jaar hier geweest, elk jaar. Dan had mijn moeder op de schoorsteen een, de zwarte lijst heette dat. En dat was een lijst die elke dag als vakantie waren, met al onze namen. En als er dan iets was geweest, morgen rennen we altijd beneden, dan had zuster Wijfels daar een zwart kruisje ingezet. En dan was er iets gebeurd. Was er iets gebeurd. Dan had je vervelend geweest, niet geluisterd, of weet ik wat. Of ruzie gemaakt. Maar die kruisje, dat deed ze maar sporadisch. Maar het mooiste was, dat moeder daar nooit iets mee gedaan heeft. Dat was meer... Van, aha. Ja. Denk dan. Ja, ja, precies. Dus hou het in de gaten. Gewoon, ja. Maar nooit, ze hebben daarna... Nee. Nou, dat soort dingen. Ja. En ik kijk daar met heel veel plezier op toe. Ja, leuk. Want jij zat er middenin. Ik zat er middenin. En ik hoor altijd van mensen die er middenin zaten. Ja, die hingen overal tussenin. Hè? Net niet bij de grote, net niet bij de kleine. Ja. Had jij dat gevoel ook zelf? Of? Nee, ja, ik was wel een... ja, hoe moet ik dat zeggen? Ik ging mijn eigen weg wel. Ja? Ja. Ja, dat heb ik heel mijn leven wel gedaan. En dat viel mij ook goed. En ja, als je op vakantie ging, we gingen ook met de oudste 6 op vakantie, in 1956 al, in het Volkswagentje, 6 kinderen achterin, vader en moeder voorin, kevertje, ja. Bagage erbovenop. En dan reden we zo via Keulen en dan Oelem naar de kerk en 2 keer slapen onderweg en dan naar Vooraardberg. Dat hebben we jaren gedaan. En de rest? En de rest bleef hier, weer met iemand die op hun lette. Maar wij vonden het zo leuk dat ik dat met mijn kinderen, met de zus van mij, ook altijd gedaan heb. En ik denk dat mijn kinderen, ik heb dat zelf ook gedaan met mijn kinderen, en mijn kinderen gaan dat nou dadelijk ook weer doen, denk ik. Ja, ja. Ja, er kon niks gebeuren, hè. Kamertje naar boven, de rugzakje op, zouden brood maken. Spannend. En dan spannend, die berg afwandelen. Nou. Het gaat nergens over, maar keihardelijk, ja. Ja, absoluut. Ja, gewoon. Ja. Jouw vader en moeder, oud zijn ze gewoon? Die hebben tot lang hier gewoond, tot hun, zal ik maar zeggen, tot ver in de 80. En toen zijn ze naar Molenwijk gegaan. En moeder was wat bedlegen, die woonde op 4, vader had een eigen appartementje. En vader is 7 of 98 geworden en moeder 2. Goh, wat leeftijden toch. Ja. Dat zijn toch 2 mensen die al hard gewerkt hebben, hè? Moeder dementeerde en dan 15 kinderen, ja, hè? Dan moeder dementeerde een beetje, maar pa was toch tot een half uur voor die dood ging. Wat, zo helder geweest. Ja, een glaasje wijn drinken en dit en alles lezen en politiek bijhouden. Ja, goede discussies nog steeds. Ja, wel leuk, ja. Hè. Hey, en want jij vertelde, dit was een meisjeskamer. Dat wilde zeggen dat al die meiden gewoon bij elkaar in stapel bedden sliepen. Ja, ik weet het niet meer precies hoor. Nee, er stonden overal bedden. Zoals jij dat zag. Overal stonden bedden. En daar was nog een kamer, daar sliepen ook nog meisjes. En daar sliepen een paar jongens en boven waren met 4 kamers getimmerd. Ja, daar kan ik nog geen timmerman. Ja. En dat sliepen we dan, hè? Twee jongens. Ja, goh, en dat kun je eigenlijk niet meer voorstellen in deze tijd. Maar zo leuk als je de tap opliep, dan zag je de was dan liggen. En ik had 4 rode kruisjes. Alles wat je kleren had, daar waren je 4 rode kruisjes in. Dus je wist dat dat voor jou was. Hoezo? Mijn moeder naar voor iedereen een andere kleur of een aantal kruisjes in. Dus 1 rode kruisje was voor mijn oudste broer, denk ik, 2 voor mijn 2. In de kleding, zeg je? Ach. Dan kon zij gewoon van wie wie was. En dan lijkt het op de trap, moest je mee bovenin, zelfs in de kast leggen. Ja, en dat deed ook iedereen. Ja, ja. Ging wel eens mis, maar... Ja, maar dat mag ook, hè. Dat is in ieder gezin. Ja. Hè? Had iedereen wel ook wel heel veel respect zo, hè? Voor vader en moeder natuurlijk. Hè? Want die zaten echt wel zo aan het hoofd van het gezin dan. Hè? Ja, moet je dat zeggen. We hebben natuurlijk onze puberteit gehad allemaal. Ja, allemaal vlegels. Maar we werden ouder. Ontzettend veel respect. Ja. Hebben ze ook, zeker de laatste 10 jaar, mijn zussen hebben dat heel erg goed gedaan. En ik natuurlijk omdat ik op Boksel woonde. Ja. Ik had natuurlijk het privilege dat ik altijd vlakbij woonde. Alle anderen wonen niet in Boksel op 1 zus na. Ja, we waren er altijd allemaal. Altijd, elke dag was er wel iemand. Ja. Ja. Oh, ja, dat is mooi. Leuke feest ook gehad. Ja. 50 jaar getrouwd, 60 jaar getrouwd. En tussen 80 werden. Groots gevierd altijd. Ja, met heel veel zingen en dansen en toneel. Ja, wat leuk. Ja. Het hadden we een beetje van moeder. Ja? Met kerst hadden we altijd een groot diner. En dan had ze altijd toneelstukjes ingeoefend met ons. Ik heb heel mijn leven altijd als kind deden wij toneelstukjes. Die oefenden we dan boven. Ze zat altijd een fles te geven, want er kwam altijd weer een nieuw kind. En dan moesten we
Bijvoorbeeld als je herder was, dan die binnenkant van je jas, dat was dan het schapenvacht. Oh ja. Was je herder. En, ja, en al die dingen hebben we nog gebundeld. Ach, wel leuk. Al die toneelstukken. Ja, mijn moeder was ook een liedje schrijven. Heel creatief was ze dan ook, ja. Hè? Zo, dat ze daar op die dingen... Heel mooi was, wat ik wel leuk vind om te zeggen, is wat uniek was. Ze zijn zo'n 85 keer op vakantie geweest samen. Ondanks al die drukte. En dan vader bereidde die vakantie voor. En dat was altijd in het buitenland. En niet zomaar aan het strand liggen. Het was dag in dag uit alleen maar cultuur, kasteel in. Welke koning woont er, welke ridder is er geweest, noem maar op. En mijn moeder schreef dan onderweg dat kort op. En in de winter schreef ze dat groot uit. En die zijn allemaal met foto's van mijn vader weer ingebonden. Met een Norbertinesse in Oosterhout. En die 85 albums die hebben we allemaal prachtig. Het is iets unieks. Ja, wat leuk zeg. Goh. Ja. Die zijn allemaal nu altijd bij mij geweest. Nou zijn ze bij twee broer en zus van mij. En het is de bedoeling dat we dat ook bewaren. Ja. En niet aan één of één weggeven. Nee, want dat moet wel. Het heeft geen waarde, maar emotioneel natuurlijk. Geweldig. Ontzettend. Ja. Want was het ook zo dat ze voor jullie ook van alles bewaren? Foto's? Of dat ja. Ze ja. Had voor dat is ook. 15 kinderen, dat is toch eigenlijk onbegrijpelijk. Ik heb hier in mijn bibliotheek nog 8 albums staan die moeder gemaakt heeft. En van jongens af aan. Dat staat allemaal van mij, dat schreef ze ook allemaal bij. Ja, dat is prachtig. Van toen ik in de wieg lag en allemaal. En heeft ze van ieder kind gemaakt? Ja, dat kreeg ik dan. Oh, en dan kregen we mee als we het huis gingen en we kregen mee een communiedoos. Een communie, ja. De communiedoos was leuk. Dat is iets van, ik denk van mijn ouders thuis, maar ik weet het niet. En in die communio's staat alles van je baby zijn af. Dus je kruisje van de wieg, je eerste sokjes, je eerste haarplukje en noem maar op. Als je bij de welpen was geweest, je flosjes en je insignes. En iedereen kreeg zijn iedereen had in zijn doos. Wat leuk, ja. Dat is dat ook allemaal doet, hè? Ja. Dat was bijzonder. Meestal zijn zo'n mensen zo druk bezig dat die soort dingen juist allemaal En je eerste dingen in de kleuterschool en je rapporten. Och. Ja, dat is niet zo leuk, want je ziet je rapport allemaal terug. Ja, ja. Nou, toen stond er nog gedrag, vlijt en eigen. Ja. En echt punten, hè? Ja, goed, ja. Voldoende. Leuk hoor. Hé, en hun gingen toen weg. En toen kwam dit huis leeg. En toen ben je erin geworden? Hun gingen op een gegeven moment weg. Dat was niet eenvoudig, want vader wilde natuurlijk niet zo gauw. En ze hadden eigenlijk, ik heb dat een beetje van hun geregeld, ze wilden samen. Zoek maar eens op Bogenwijn of op Lidwina, dat je allebei tegelijk kunt. Ja. Er komt één kamer vrij, dan kan er één. Kan dan. Nou, daar hebben we lang op gewacht, 3/4 jaar geloof ik. En toen met Lidwina, of met Bogenwijn, had ik een goede band mee. En toen zei Jan Kees Metz, de directeur, Steven, nou heb ik een appartementje voor je vader, een kleintje, kan ik ook. En van moeder, op boven hebben we een kamer waar ze verpleegd wordt. Nee. En ik vertelde dat vrijdag tegen hem. Het is goed Steven, dan doen we dat en dan gaan we daar over een jaar naartoe. En ik betaal dat wel, zegt hij, maar over een jaar kunnen we daar mennen. Ze zei, nee vader, maandag. Huh? Nou, verhaal korter maar, hebben we ook gedaan. Alles verhuisd. We hebben hem op een gegeven moment over gezegd, pa nou blijf je daar. Want hij wou de regie in handen nemen. Nee, nou de wijde keer. We hebben heel de kamer ingericht van hem, zoals het. Met zijn bureau, met zijn dit, alles erop en eraan. Ja. En van begin af aan heeft hij dat helemaal aanvaard. Ja, hij merkte wel. Hij heeft dat zo op moeder, zo ontzettend goed aanvaard op die molenweide. Terwijl ze toch het eten anders was en dit anders was. Nee, nooit geen kwaad woord over. Ja. En toen kwam dit huis dus leeg. Ja, want dit huis stond natuurlijk ook helemaal vol met spullen. Waar zijn die dan allemaal gebleven? Ja. Want die kon hij niet meenemen dan, hè? Ik zal je vertellen dat het huis, ik denk dat daar zo'n 1200 kavels stonden. 65 jaar in Noord, nooit verhuisd. En het huis stond, die zolder stond helemaal vol. Oh ja. En dan hebben we dat verdeeld met familie. Ik heb dat in een hele leuke verdeelgroepen gemaakt. Brons, zilver en goud. En ze hebben dat onder alle kinderen verdeeld. Iedere keer tentoongesteld kwamen alle kinderen. Heel plezier gehad, lekker uit eten en dergelijke. En alles is toen eigenlijk verdeeld. Oh, dat is wel fijn. Een klein beetje achtergelaten. De mooiste dingen bij hun. Maar toen ze gestorven zijn, hebben we dat dan ook. Ja. Toch maar die meest aan gehecht is natuurlijk, hè? Nou ja, toen kwam jij hier wonen eigenlijk. Toen had ik met Mario, Mario heeft wel wat tegengestribbeld, maar met een traan en een glas wijn hebben we op een gegeven moment gezegd, we doen dit, we zagen dit wel zitten met haar galerie. Ja. En ik had mijn zaak verkocht en we konden dit kopen. Met vader een deal gemaakt natuurlijk, gewoon allemaal heel eerlijk gegaan. Ja. En toen zijn we hierheen getrokken en toen hebben we 2,5 jaar in een hut gewoond in de tuin.
Oh jee. Want het was natuurlijk een vader die gaf niets om decorum. Het was een man van lezen, boeken, talen spreken, verreizen. Dat waren mijn ouders. En dan hebben we het helemaal opgeknapt. Want dat was echt achterstallen onder. Heel achterstallen, niet een beetje. Echt waar, ja. Echt, alle plafonds, alles nieuw, de deuren nieuw. De buitenkant is dus nog niet klaar. Maar ja, we wonen hier met erg veel plezier. Maar ja. Het is erg groot. Maar anders dus, we wonen nu boven. En we wonen, toen woonden we beneden. Ja. En boven waren de slaapkamers. Nu hebben we boven de zolder helemaal ingericht als slaapkamervertrek en badkamers. Ja, gewoon. En die grote tuin, is die dan nog? Want jullie hadden ook een hele grote tuin vroeger, hè? Of... Niemand zoals vroeger, heel vroeger, maar dat heb ik niet meegemaakt. Nee. Liep hij tot aan de Jan Kruijstraat. Zo ver. Tennisbaan erin. Tielen ook. Het waren onvoorstelbare tuin. Toen ik geboren werd, was al een deel verkocht. En daarna is nog een stuk verkocht. Er is toen de ambachtsschool gekomen. De oude ambachtsschool tegenover Tielen. Nee, dus dat was ook allemaal tuin voor ons. Allemaal tuin rond. En wat daarna is overgebleven, is gebleven op weer een stuk naar, dat heeft vader verkocht in Tielen. Die daar eventueel zou gaan bouwen, daar dan niet doorgaan. Daar komt nu die panterij, komt daar al. Oké. Ja. En dat ligt nog maar 1000 meter. En ik gebruik maar een stukje hierachter. Ja. Want ik tuinieren, dat heb ik vroeger al heel veel gedaan op de burghakker. En daar heb ik heb nou heel andere hobby's. Ja. En, ja. Je blijft werken in zo'n tuin, hè? Ja. Dan, hè? Ja. En, want je hebt nou heel andere hobby's, vertel me, hè? Want wat doe je nou? Nou, ik wil vertellen dat we het allemaal samen gedaan hebben hier. En Marjorie doet aan de galerie en het inlijsten. En ik heb daarna mijn zaak verkocht. Ik heb één BV gehouden van, op het gebied van sponsoring in de tenniswereld. Dat doe ik er nog bij. En ik heb eigenlijk altijd wel als hobby gehad iets doen, iets daarnaast doen, iets ik kan goed even organiseren. Ik hou van commissies, om erin te zitten en mee met het beleid mee te denken. En ja, dat begon al een beetje in de hockeywereld. Ik zat vanuit mijn werk in heel veel sponsorcommissies. Ik ben toen ook terechtgekomen bij MEP. Daar heb ik altijd de boarding voor gedaan, dus de reclame. Ik ben toen als vrijwilliger natuurlijk helemaal in de Stichting Hockeybelang gekomen met Kees Voermans. Ontzettend leuke tijd geweest. En we hebben het ook goed achtergelaten. Mede te danken aan Kees, heeft dat heel goed gedaan. En denk ik, nieuwe sponsors zoeken, noem maar op. 15 jaar gedaan. Daarnaast toch deed ik het VVV. Toen Hombouts kwam, hebben we toen het VVV opgezet. Helemaal nieuw. Ja, dat draait nog fantastisch. Ja, leuk. En ja, dat heb ik ook 15 jaar gedaan. En wat tussendoor sloop. Dat is toch altijd die kerk geweest met dat rondleiden. Je zegt die kerk, maar welke kerk dan? Ja, nou, er is maar één baken als je Boksel binnenkomt rijden. Dat is natuurlijk de Sint-Peterskerk. Mm-hmm. En sinds anderhalf jaar is het de Sint-Petersbasiliek. Ja. Basiliek Minor. Het is een kleine basiliek, want we hebben de 4 grote basilieken staan naar boven. Ja, en hoe ben ik daarin gekomen, ingerold, moet ik dat zeggen? Ik ben vroeger al missionaris geweest. Die kerk deed me altijd wel iets. Mm-hmm. Niet dat ik nu zo de eucharistie volgde en zo de praktijk, zoals dat dan heet. Nee, na de hand wel, nu zeker. En toen ben ik rondleiden. Jan Jaspers was er enthousiast in. En dat lag me ook wel. Met mensen omgaan, ik heb me eigenlijk verdiept. Nou. Het was niet zozeer vanuit het geloof. Nee. Wanneer je een heel gelovig iemand bent, nee. Je kunt wel gelovig zijn, maar het was meer dat je. Nee. De interesse in de kerk zelf. Ja, interesse in de kerk zelf. Alles wat er omheen gaat. Ook in het kloosterleven, in de parochies, in de processies. Ja, ik leid nou met zoveel plezier mensen rond. Of het nou een half uur is, of een heemkundekring die wil een ochtend. Dan kan ik onder kerk en in de kerk en in de toren en in de gewelven. Ja, en dat is de lust van mijn leven. Dat doe ik met heel veel plezier. Ja, ja, want er is natuurlijk ontzettend veel te vertellen, hè, over zo'n kerk. Hè? Ja. Maar dan moet je eigenlijk eerst helemaal in verdiepen. Ja, je moet je echt in verdiepen. En je kunt dat natuurlijk wel doen, globaal wat vertellen. Degene die jou aanhoort, weet meestal niks. Nou, ik vind dat je moet er niet te diep erop ingaan, maar wel het verhaal zo enthousiast kunnen brengen dat de mensen eigenlijk zeggen, nou toch hoor. Ja. En nu hebben we educatief iets heel leuks. Mm-hmm.
doen nu 14 scholen allemaal mee, via Heilige Huisjes. Cultuurbox doet dat in Bokstel. Fantastische groep. En die scholen die geven zich dan op, groepen 7 en 8. En die komen dan, van tevoren hebben die allemaal een heel programma gemaakt, die in de klas al krijgen, wat zijn het nou, Heilige Huisjes. Dan hebben we de Protestantskerk, de Katholieke Kerk en de Moskee. Oh ja. Eigenlijk ja. Ook de synagoge. Want al die vier hebben dezelfde God, monotheïstisch geloof. Dezelfde God. Maar ze voeren allemaal het geloof op een andere manier uit. Ja. Maar ook wel een zusje. Ja. De islam, de sunnieten, de shiiten, wij, 80-jarige oorlog, ja. Katholieken, hervormden, alfa, ik weet dat wel. Nou, wij willen eigenlijk dan aan hun vertellen, in die kerk, het gebouw, klein beetje hoe het daartoe gaat, dat eigenlijk waar je ook bij bent, dat er niks uitmaakt. En dat wordt zo leuk ontvangen. Ja. En laatst zei ik, gingen we de kerk uit en dan staat daar die wijwaterbak. Ik zei, kinderen, weten jullie wat dit is? Nou, dat wist niemand. En ik zeg tegen die leraar, Arie Vent trouwens, van het VMBO. Ik zeg, God, dat weet jij wel. Ja, zit hij, dat is toch, als de pistool binnenkomt, dan doet hij toch sigaar uitmaken. Nou, oh, ja. Ik vond dit zo'n leuke anekdote. Ja. Als je nou zo'n rondleiding hebt gedaan, wat komen er voor vragen bij die mensen dan los? Ja, zo'n rondleiding is altijd wel heel aardig. Ik heb wel een enthousiaste groep als de andere keer. Maar tussendoor zijn meestal de vragen. Op het einde, dan eindigen we beneden. In het transept zitten we dan, want dan komen we dan via dat torentje komen we naar beneden toe. En dan zijn er nog vragen. Maar op dat moment hebben ze toch eigenlijk een uur of anderhalf vaak zoveel informatie gehad. Die eigenlijk door de kerk heen wordt verteld. Het rondleiding is natuurlijk heel leuk dat je altijd... in die kerk iets ziet waar je iets over kunt vertellen. Ja. Dus mensen kunnen ergens naar kijken. Dat maakt het interessant. Is ja, want in... is er dan zoveel te vertellen, zou nou, ik dan zeggen? Bijvoorbeeld heel leuk in de katholieke kerk, ja. Dat is het beeldverhaal. Oh, ja. Moet je je voorstellen dat vroeger, ik praat dan over de middeleeuwen, hè, deze kerk is het 1495, Sint Jan 1500, iets minder. En dat beeldverhaal, dat is eigenlijk tot stand gekomen dat mensen analfabeet waren. De mensen konden lezen en schrijven. En we hadden ook die preekstoel. Die preekstoel, wat niet altijd goed gegaan is met dat vingertje, hè. Die was altijd zondaar en dan moest je weer biechten. Ja. En als je ging biechten, moest je weer aflaten, sacramenten, er werd vertaald, noem maar op allemaal. Hè, totdat Calvijn en Luther kwamen. Maar dat beeldverhaal, dat zien we terug in de fresco's. Dat zien we terug in de ramen, in die prachtige glas en ogen. Dat zien we terug in de schilderingen op het plafond. Hè. De Sint-Jan is heel mooi. We hadden in Bokstel maar 15 of 16 altaren. Sint-Jan had er in de 50. Kun je heel goed zien, bij elke pilaar was een altaar. Al de gilders hadden een altaar. Ook in de kerk, er waren geen banken. Het was een soort verenigingsgebouw. Iedereen liep daar rond. Er was een processie, er werd begraven, er werd getrouwd, er werd geweend. En het echte gebeuren bij de Kanunnikenbanken, dus op het koor, op het hoogkoor, daar zat het ook zaal voor, tussen die twee pilaren. Er kwam niemand, dat was eigenlijk dicht, daar gebeurde het. Daar werden op psalmen gezongen. Oh, sorry. En de mensen gaan daar dan naar vragen. Ja. Hoe zat dat dan? Hoe kwam dat dan? Ja. En als je dan weer naar boven loopt in die kerk, of in die toren. Ja. Die toren die eigenlijk, ook in Den Bosch weer, is die nog van de gemeente. Die waren van de gemeente. De kerk was van het kerkbestuur, van het bisdom. Hè? De toren niet, daar hingen de brandslangen in en dergelijke. En die klokken die luiden daar als zijnde, er is iets te doen, ja. We moeten in die kerk. Ik zeg dat altijd, de moskee die roept. Ja, maar dan met klokken. Ja. En dan met klokken. Ja. Nou, en ook in de geschiedenis werd de toren ook vaak gebruikt nog van, komt de vijand eraan? Ja. Want daar was natuurlijk de toren prachtig voor. Ja. Je kunt je natuurlijk niet voorstellen dat je nu gaat fietsen door de Wonderwaard en je ziet straks die torens niet meer. Nee. Hè? Ja. Dat kan toch eigenlijk niet? Nee. Ja, en dan rondom de kerk. Het schip, de transepten, de zijbeuken, de steunberen, nou, noem maar op allemaal. Het unieke in deze kerk is natuurlijk, dat is altijd dat ene vierkant raampje wat in deze kerk zit. Welk ene? Daar zit de kant van de koppel en dan loop ik dan altijd met iedereen naartoe. Want dan zie je ook dat grote monument, zie je dan. Hè? Eerst even over de graven verteld, over de grafkelders die er ook zijn. En dat vierkante raam boven de sacristie, en dat is eigenlijk gekomen... Dat tijdens de reformatie, toen de protestanten in 1645 onze kerk hebben overgenomen, tientallen families niet meer, toen hebben we alleen het achterste stuk van de kerk gebruikt, tot 1820, 1825 zeg maar.
En in de sacristie kwam toen de gemeente huis te zitten. De gemeente. Ach. Al die vergaderingen waren toen in de cafés. En in het gemeentehuis is een cachot, was de veldwachter, moest boeven vangen. Dus er is toen een echt heus gevangenisje gebouwd, met tralies ervoor, met een ijzeren deur, met een luikje erin. Hier in de Peterskerk, met een torentje naar boven toe, van eind 17e eeuw. Oh. Ja, dat is prachtig om te zien. Ja. En daar zie je ook heel goed die bouw, die ook heel mooi gedaan is, dat die steunbeheren allemaal door elkaar staan. Maar ik niet, maar de ingenieurs, die kunnen dan dat onderzoeken, dat hebben ze ook gedaan met de laatste restauratie, van wanneer de ene kapel gebouwd is en wanneer de andere is gebouwd. Okay. En ook de waterkeringen die er zitten, de ene is wat hoger dan de andere. Je ziet ook nissen waar deuren in gezeten hebben en die er nu niet meer zitten. Zo kun je die kerk een beetje ontleden. Ja. En daar schrijf je, daar is dan over geschreven en dat moet je dan een beetje ontleggen. Ja, een beetje vertellen. Wat ik ook wel eens gehoord heb, is in de Tweede Wereldoorlog dat de Duitsers natuurlijk ook de toren hebben afgesloten. Want daar waren ze bang voor, dat is maar een verhaal dat ik weer heb gehoord, dat de burgers dat gebruikten als uitkijk om de vijand te... Ja, vanuit Normandië kwamen natuurlijk kwamen de geallieerden, de bevrijders zal ik maar zeggen, en alles werd opgeblazen. Alle kerktoren, want van daaruit konden ze die Duitsers eigenlijk zien. Nou, wat is hier gebeurd? We hadden hier Pstoel-Bezouw heeft toen eigenlijk gevraagd, mogen we niet door een aannemingsbedrijf in de trappentoren, het dichtmaken met beton helemaal, dat wij niet meer naar boven kunnen. En de Engelsen niet en niemand niet. Dat hebben die Duitsers goed gevonden. En toen zijn ingenieur Van der Laar en ingenieur Hazelhof en Pstoel-Bezouw met z'n drieën die kerktoren ingegaan. En om te kijken of dat wel klopte. En die Duitsers had vol met munitie gelegd. En die munitie hebben ze onklaargemaakt. Want die wou eens opblazen. Wou eens opblazen, toch opblazen. De munitie hebben ze onklaargemaakt en wij hebben onze originele oude toren nog staan. Oh. Op de spits na, die is in 1613 afgebrand, blikseminslag. Oh, bliksem, ja. En een jaar of wat daarna ook in een bos. En heel mooi nou, de gotische spits in Bokstel is dezelfde als in een bos. En wij zeggen altijd, de bos heeft er van ons nagemaakt. En als ik hier zit, dan zeggen we, hij heeft er van ons nagemaakt. Ja, leuk, ja. Die zolderverdieping, waar je dus de trap op gaat, naar de gewelven toe. Ja, dat is natuurlijk uniek wat we in Bokstel gemaakt hebben door sponsoring van een van de bedrijven. Hebben we daar een loopgedeelte gemaakt over de gewelven. Iedereen kan er die gewelven over. Dan kunnen we laten zien hoe zitten die dikke billen, die stenen gewelven uit 1495 en waarom een groot deel hier de gewelven. En dan komt weer tijdens de reformatie, hebben die protestanten die kerk niet onderhouden. Ook misschien wel constructiefouten hoor, ik weet het niet. Ja. En die is ingestort geweest. Oh ja, prachtige tekeningen van Hendrik Vrees, de bomen groeiden de kerk uit. En toen hebben we het eigenlijk nog gewild, vicaris van Alphen onder andere, we gaan die kerk niet meer gebruiken, we gaan die schuurkerken opknappen. Dus die schuilkerken, tijdens de reformatie en die katholieken gingen door. En toen hebben ze toch besloten, hele verhalen, ik kan het erover vertellen, de kerk opnieuw op te bouwen. Maar toen konden ze die stenen gewelven, dus die ronde gewelven, die druk naar buiten uitoefenen, niet meer zo terugbouwen. En toen zijn er rieten gewelven gekomen en dat kan ik boven andere jullie laten zien. Dat is ook een heel leuk ding, dat erin zit, dat niks met de kerk te maken. Er zit een vierkant gaatje aan de kant van de koppel in het transept. En dat is Oudenburg. We hebben alle kerken hier rondom. Dat wordt door een groepje vrijwilligers, die doen dat altijd met geitenwolle sokken en sandalen, wordt daarbij gehouden. Dat is ook een blad dat één keer per kwartaal uitkomt. En die uiltjes die worden geringd. En dan weten we als er in Oostenrijk in Oosterwijk in wordt geboren of in de mos, dan weten we dat die uilen, hoe die populatie een beetje in elkaar zit. Ach, wat leuk. Dus ja. Dan zit ook echt de uilen in de kerk? Niet altijd. Nee. Soms wel eens kraai, maar meestal zitten er uilen in. Want vroeger hadden we allemaal die kouwen in de kerk, hè? Nee, dat kan niet. En waarom kan dat niet? Omdat de kerk dichtgemaakt is. Nou zit ze platverdomme bij mij in de achtertuin. Nogmaals, ontzettend blij met 250 vrijwilligers. Die toren is zo schoon. Ja. De gewelven zijn nog helemaal schoon. Er kan niks meer bij. Er kan geen vogel. Een vogel die er nou in komt, die is dood. Die gaat dood. Oké. Die gaat niet meer uit. Oké. Hey, en je kunt ook helemaal tot boven toe komen of tot hoever kun je komen? De meeste rondleidingen gaan altijd naar boven toe en dan gaan we over de gewelven weer terug. We hebben genoeg te vertellen. Over de gewelven maar weer terug? Hoe ga je dan hebben we een torentje in het zuidertransept. Daar kunnen we naar beneden toe. Maar dan kun je ook nog hoger de toren in. Dan krijg je de klokkenzolder en dan hangen de vier grote luidklokken. En die zijn nieuw van na de oorlog, want die hebben de Duitsers dus eruit gegooid, letterlijk, en omgesmolten tot kanonnen. Nou, die hebben we niet teruggekregen. Nee. Dus de klokken die er nu hangen zijn jong, dus van net na de oorlog. Die worden nog gebruikt? Die worden gebruikt, dat zijn de luidklokken, de zwaarste 2500 kilo.
dat hoor je, hè, die luiden ook met bruiloften, met feestdagen, zondags. En hoe gaat dat nog? Ding. Nee. Dat is allemaal automatisch? Okay. En dan hebben we daar de drie grote klokken van het carillon bij hangen. En bovenaan hangen nog een verdieping hoger, de 42 kleine klokken van het carillon. Maar dan kun je nog, en daar moet ik, daar geven wij soms maar toestemming voor, Jan en ik, om nog hoger te gaan, dat doen de vlaggenophangers. Dan moet je die spits in, dat is een ladder. En dan kom je bij de eerste lantaarn, dan kun je heel mooi over Boxtel kijken en dan zie je die mooie groene dobbel die er dwars in is. Ja? En dan word je verliefd op die vijver en op die pastorietuin. Jongens, daar mag niet weg. Nee. Maar dat zie je pas echt als je boven gaat. En dan kun je van bovenaf ook zien dat hoefijzer, daar waar die binnendommeltjes, hè, die oude motten, waar de kerk eigenlijk vroeger heeft opgestaan, voor nog stilstapelen, daar rondomheen stroomden de binnendommeltjes. Dat kun je van bovenaf een beetje zien. Okay. En elke wethouder die roept, als je nog gekozen moet worden, die binnendommeltjes moeten terug. En dat ken ik niet, binnendommeltjes, dat zijn eigenlijk een beetje als de diezen in de mos. Ach, wat die hadden wij in Boxtel? Ja. En waar lopen die dan? Rondom, helemaal rondom de kerk. En bij de niveau voor ging hij naar de dommel toe. Dus over de Clarissestraat, ja. Ging hij, of onder de Clarissestraat, ging hij binnendommeltje naar de... Maar die is allemaal dicht gegooid. Alles is dicht. We hebben de armleuningen nog bewaard. Als je van het kerkhof naar het processiepark gaat, dan moet je die trappen af. Daar waren brugleuningen voor het binnendommeltje. En die brugleuningen die liggen nog op de pastorie. Ach. Godtig, ja. Binnen onze stichting zitten we nu al te denken om daar iets leuks mee te gaan doen. Ja, en ik kan me ook wel voorstellen als zo'n kerk meer open zou zijn, dat je ook meer toegankelijker is voor mensen, dat je ook meer gezien wordt. Nou, sla je de spijker op zijn kop, nou, daar ik al jaren mee rondloop en daarmee met de Vrijzinsprochie eigenlijk over aan het praten ben. Eigenlijk nu een stichting opgericht, de stichting Behoud Sint-Petrus-Basiliek. Ja. En wat willen we daarmee een beetje doen? Een klein beetje mag je al denken in restauratie, maar niet wat we in de jaren 80 gehad hebben, Red de Toren. Maar wel, Carillon doet het bijvoorbeeld niet. Doren in mijn oog. Doet hij het niet? Carillon doet het helemaal niet. Okay. We hebben niks in de slag gehad. We kunnen er nog eens spelen. Want de magneethalers zijn kapot, maar ik zal niet te veel in detail treden. Nee. Maar dat wist ik bijvoorbeeld niet. Hè? Dus nee, ik dacht gewoon van, er zit gewoon niemand meer die dat kan. Ja, 10.000 euro's voor nodig. Maar ook de kerk openstellen voor volksdevotie. Want we gaan wel minder naar de kerk, maar de volksdevotie, zeker hier in het Zuid-Nederland, die leeft ontzettend. De Heilige Eik, dat noemen we die we allemaal kennen. Maar al die kapelletjes, er worden zelfs kapellen bijgebouwd op het ogenblik. Nou, dat is natuurlijk niet voor niks. Kerk is luid, er worden wel kapellen bijgebouwd. Ja. Maar ook de kerk open voor, niet alleen voor die Mariaverering, maar ook open voor, is een orgelconcert de week. We zijn er nu mee bezig, of het is vrijdags, willen we. Dan is de markt. Niemand carillon, want daar staat de orgel er, op straat dan, dat is een andere orgel. En de mensen tussen 12:30 en 12:30, dat die in de kerk kunnen rondlopen. Dat er iemand van ons is en dat de organist speelt. Hoe vroeger was dat toch? Ik kan me toch wel nog herinneren als kind, dat die toen wel meer open was. Ja, of meer open, stond altijd open. Ja. Is dat en dat was ook dikwijls, als je dan binnenkwam, dat er muziek was. Dat ja, was een orgel. Er liep altijd één koster rond. Ja. Maar nou, die koster had nou bij die parochie wat het daar wat en in de pastorie wat. En die werkte maar 40 uur of 32 uur. Vroeger was dat heel anders. Ja. Vroeger liep ook altijd een kapelaan daar rond. Ja. Want daar moest gewiecht worden. Nou, zo kunnen we dat terugbrengen. Nou, maar we kunnen ook een mooi doorstaan. Door ik van de kunstenares die het beeld van Eligius van der Akker gemaakt heeft, wat met de kerk staat, is een heel mooi tentoonstelling over altaren gemaakt. Zo. Prachtig in Leiden. Heel groot. Om dat naar Boxtel te halen is als we een bloedprocesje hebben. Nou, al dat soort dingen. Maar die stichting wil meer gaan doen. We willen heel die rondleidingen meer structureren. We willen de vlaggenophangers, een hele grote groep vrijwilligers die die vlaggen ophangt, die de banieren buiten zijn, ook structureren. Wie zijn dat? Zijn we verzekerd? Ja. Noem maar iets. Is daar een lijst van? Wie zijn het dan? Allemaal wat meer structureren. Ja. Structuur erin leggen. En ook die rondleidingen, nou is het vaak, meestal, zo, of we krijgen een tientje of 20 euro, of we doen een potje, dat allemaal niet. Nou, dan willen we allemaal wat anders nemen. Ja. En misschien na de mis dat de organist nog even speelt, de bloemen, dat de verlichting anders wordt, het kerkhof. Nou, heel veel dingen, we hebben een kanon van allemaal items die we eigenlijk naar voren brengen. De rest sprok je toen we zover waren, dol enthousiast,
Ja, nou heb ik ook zin in. Ja, want net zoals bijvoorbeeld de Sint-Jan in een bos, daar kun je al binnenlopen. Hè? Er ja. is ook altijd volk, hè, ja. als je daar loopt. Zo'n kerk leeft wel veel meer natuurlijk. Hè? Leeft wel veel meer, maar ook daar zijn, daar ben ik dan ook bij betrokken. Ja. Via Kees Jongmans, de boksers in de kerk kennen Kees wel. En die heeft mij er een beetje bij gehaald, want er was een tentoonstelling van de lijkwaarden van Turijn. En ik heb dat met heel veel plezier gegidst daar, vorig jaar. En toen heeft het bisdom mij er een beetje bij getrokken. God, is dat niks voor jou hier in de Sint-Jan? Sint-Jan. Het verhaal kort te maken, ik heb er ondertussen een hele studie van gevolgd. Ik heb een jaar daar gestudeerd in de bouwloods en daar nu een certificaat voor gekregen om daar de rondleidingen te doen. Waar is dat zo? Ik kom daar zo van bij kijken dan. Ja. Vroeger liep er altijd een pastoor in de Sint-Jan rond, een kapelaan, zei ik straks, om te bieden. Ja, ja. Dat is niet meer, maar nu loopt er iemand rond, ter vervanging van, we hebben natuurlijk niet geen pastoor, nee, met een mooie band om. Je hebt ordebewaking, maar je hebt ook de POG-leden. En die hebben die ordeband om en dan kan iemand naartoe gaan. Ik zal maar zeggen, een lief oud vrouwtje die komt, God, mijn moeder heette Clara, en er moet hier een beeld van zijn, en heel emotioneel is dat beeld en dat ding. Dan kan ik het allemaal vertellen wat dat beeld is. En dan komt de man van, hoe zit het dan met die gewelven? Oh, ja. Of hoe zit het, waarom zitten daar buiten allemaal van die rare dingen, die luchtbogen, en waarom zitten de beeldjes op, wie zijn dat? Nou, dat kunnen wij allemaal vertellen. Ja, jullie zijn degene die... De vraag. Ja. Als het was iemand, heel leuk, een familie uit Overijssel, en die hebben niks met geloof te maken gehad. Waarom staan hier die boekenkasten in de kerk? En daar waren de biechtstoelen. En en we hebben daar een winkeltje leuk. Ja. En dan vertel je net over tentoonstelling? De tentoonstelling, ja? De lijkwaarden van Turijn, dat is het liturgische verhaal, is dat waar Christus de dag voor de Sabbat ingelegd is, in zijn graf, in een wade van linnen, in een grote laken om het zo maar te noemen. En toen hij door zondags uitgehaald werd, lag alleen dat doek er nog maar, waar hij ingelegen had en hij zou verrezen zijn. Ja. Nou, zegt het Vaticaan, gelukkig niet. Niet meer, dat is hij geweest, maar die lijkwaarde is bewaard gebleven. Nu ligt hij in Turijn, hij is van het Vaticaan en er wordt maar zelden wordt hij getoond. Ik heb pas weer gehoord, misschien in 2015, dat hij weer getoond wordt. En de laatste keer in 2010 zijn er 2 miljoen mensen gekomen, zo'n Mekka. Dan wordt hij getoond, dat was de paus, zegt dan dat hij getoond mag worden. En dan zie je daar de afbeelding van het lijk van Christus. Of van een man die gekruisigd is. Het laatste, zo moet ik het zeggen. En het is eigenlijk een doek. Het is een doek. Dus, maar die, en daar hangt de kopie. Ligt dan, de mos hangt de kopie. Ja, ja. Maar, dat ligt dan toch gewoon, gewoon op een hoopje of zo? Of niet? Nee. Of hoe het daar gevonden is, weet ik natuurlijk niet. Maar hij is wel bewaard en hij is voor het grootste deel. De eerste jaren toen hij dus naar Edessa is gebracht, naar de stadsmuren. Daar zijn er een aantal vertellingen over, maar dan daarachter. Wat daarachter komt, die hele periode kruistochten, is eigenlijk helemaal gedocumenteerd. Totdat hij in Turijn aankwam, via Chambéry en zo. En als ik dat vertel, dan ga je naar buiten toe, dan zeg je toch. Wauw. Ja, zo. Maar ook. Ja, jongen, ik geloof dit niet, maar is dit dan voor onzin? Dan heb je toch iets. Ja, en ik hoef helemaal niet evangeliseren, maar ik heb natuurlijk heel veel over gelezen. Nou. Ja. Een dikke boek ook erover gelezen. En er zijn ook een hele grote groep, de koolstof 14 door. Het klopt niet. Het is de 13e eeuw. Nou, wij kunnen dus eigenlijk zeggen, ja, we doen het middel van de iconen die er zijn, de fresco's. En wij kunnen aantonen dat het wel zo oud is. Nou, dat is de tentoonstelling. Ja, het is heel raar. Het leuke is het verhaal op zich al, als je dat boeiend kunt vertellen, dat het al heel veel mensen zoiets hebben, ja, of het nou waar is, of wat ik er nou wel mee kan of niet mee kan, maakt niet uit. Maar het is gewoon al mooi hoe iemand iets kan vertellen, denk ik al. Hè? Dat je inderdaad zo naar buiten loopt en je denkt, wauw. Ja, maar dat geldt ook voor de gewone bloedprocessie. Als iemand daar maar mee loopt, die doet precies hetzelfde. Die loopt daar maar mee, omdat hij dat leuk vindt. En de ene doet dat een keer om elk jaar zijn vrienden te zien. Maar dan draag je toch iets uit. Ja. Dat kan zijn uit een stukje devotie. Dat kan ook zijn uit een stukje nostalgie. Ja. Hè? En we kunnen ook zeggen, jongens, die heilige bloeddoeken 1380. Wat moeten we ermee? Hè? Moeten we daar nou nog in geloven? He, dat was een hele moeilijke tijd toen. Toen hadden we 2 pauzen. Ja. In Avignon en in Rome. Er gebeurden allerlei wonderen toen. In Leuven, in Bos, in Boksmeer en Alkmaar. He, het ging toen niet zo goed met de kerk. Ja.
Maar daar moeten we het niet direct over hebben. Die processie moeten we wel behouden. Ja. Iedereen doet daar aan mee en zijn best voor. Dat vind ik een stukje folklore. Ja. Die moeten we niet kwijtraken. Nee, dat zou jammer zijn. Ja. Dat vind ik ook, ja. Kijk naar Josephine, bijvoorbeeld naar de kerk hier rondomheen. In alle parochies. Leuk is om te vertellen dat in de bloedprocessie, in de baldakijn, boven de monstrans, het sacrale gedeelte, daar loop ik voorop met de suis. Ja, dat weet ik, ja. Sacrale gedeelte. In die baldakijn loopt op elke hoek loopt altijd iemand anders van een andere parochie mee. Die woonden ook in die parochie? Die woonden in die parochie. En Toon Zwaard, secretaris van de bloedprocessie, die houdt daar nog altijd een beetje rekening mee. Oh ja, wel leuk. Ja. Maar we weten nu, met de fusie die eraan zit te komen, januari, ik weet daar niet alles van, blijven de kerken open, welke gaan er gesloten worden, denk ik, dat er één kerk overblijft. Ja. Die Sint-Peterbasiliek. Ja, want wij hebben het altijd over de Sint-Petrus, hè? Maar de Heilige Hart is toch ook een hele bijzondere kerk. Heel kerk, maar dat is een kerk. Maar daar hoor ik eigenlijk nooit zoveel over. Ja, even iets over de geschiedenis. Dat is een kerk uit 1902, de bisschoppelijke hiërarchie, 1854. Toen begon dat rijke Roomse leven, echt dat collectief geloven. Er zijn ontzettend veel kerken bijgebouwd, overal. Maar de oorspronkelijke kerken waren eigenlijk toch die kathedralen, waar de bisschoppen zaten, ja. Die grote kerken die wij hadden, die gotiek, noem maar op. En al die andere kerken die erbij kwamen, die gaan nou eigenlijk allemaal weer sluiten. We gaan weer terug eigenlijk naar de tijd van de bisschoppelijke hiërarchie. Die kerken blijven allemaal in stand. Ja. Hoe lang? Ik weet het ook niet, ik hoop altijd. Maar we moeten afscheid nemen. Ja, ben heel eerlijk, de mensen komen niet meer. Dan houdt het op. Er is niemand te betalen. Want dat is eigenlijk de enige reden waarom een kerk dicht gaat. Hè? Dat er geen volk meer op afkomt. Geen volk meer op afkomt en financieel. Financieel kan het niet meer. Nee? Nee, als je ziet dat er zondags in de kerk zit, dan kunnen de lampen nodig zo branden. Ja. En we hebben wel vaste acties, maar het is allemaal minder geworden. Ja. Maar ik ben niet bang dat het op een andere manier wel weer terug zal komen. Als we even terugkijken naar de tijd van de reformatie, toen wij de kerk terugkregen, rond 1800, 1810, Napoleon, toen waren er hier maar 20, 25 priesters in Rome, en die hebben het helemaal weer op touw gezet. Ja. Ja, misschien op een andere manier, weet ik niet. Er is natuurlijk ook wel wat gebeurd in de katholieke kerk. Nou, dus, en ik denk ook iedereen, de mensen ontwikkelen zich ook steeds verder, hè? Laten wij ook natuurlijk minder gek maken, dus er is ook een verschuiving. En dus ja. Ik denk dat het allemaal ook anders gaat worden. Het moet ook anders, hè? Dat ja. Moet niet het meer... was ook te, hè? Nou, bepaalde dingen, hè? Vanuit het geloof moet niet meer vanuit het Vaticaan opgelegd worden. Nee. Dat is, zo zijn we niet meer. Nee, dat is klaar. Kan niet meer. Nee. Dat is het mooie van die wijkwaarden. Het Vaticaan zegt niet, dit is het. Dit is het mysterie. Zoek het maar uit. Ja, ik ben wel benieuwd waar het dan naartoe gaat. En dan lijkt me het ook wel leuk als je zo'n kerk weer open gaat doen. Daarom is die stichting zo belangrijk. Ja. Die stichting is heel belangrijk, dat daar rondom die kerk, met alle inwoners mochten, niet alleen zij die naar de kerk gaan, maar ook al die anderen, dat je niet betrokken bij de kerk houdt. Ja, want dan word je ook weer meer van onze tijd. Als je dat gaat doen natuurlijk. Wat zou het niet leuk zijn, Josephine, als we boven bij de Bijerdier daar bankjes konden neerzetten, dat we daar een soort educatief programma, dat we daar mensen mee naar boven en zitten bijen aan te spelen. Of in de pastorietuin, dat we daar een lokaal maken waar mensen kunnen zitten en buiten en we hebben een bijaanconcert of een orgelconcert. Hè? Of dat we daaruit de bloedprocessie, stel je voor dat wij die processiepark nog zo mooi hadden gehad, met dat rustaltaar. Ja. We hebben nog mee gedemonstreerd in de jaren 60. Op Duinendaal bedoel je? Duinendaal. Ja, nou. Allemaal weg. Ja. Ja. Goed. Ja, maar zo verdwijnt er constant, hè? Precies. Dingen dat we denken, nou, wat allemaal jammer, dat gaat weg, dat gaat weg. Nou, we zijn nu allemaal toch wel wat wakkerder. Ik denk dat we allemaal wat toch wel meer, we hebben ook een monumentencommissie, we hebben de gemeentelijke monumentencommissie, we gaan er toch wat meer met onze dingen om. We zijn ook vanuit de gemeente steeds meer bezig met die cultuurhistorische as. Daar is eigenlijk Anton van Aert al mee begonnen, met wat naambordjes op te hangen. Vond het nog een beetje Efteling, maar heel langzaamaan gaat het leven. En nu zijn er pas hele plannen, zijn er gepresenteerd. In de bibliotheek, Burghakker, Stapelen, Peterskerk. Nou, als dat toch iets gaat worden met hoogtijdagen, feesttijdagen, processie, noem maar iets, of herfstfestijn, dan moeten we iets mee doen. Ja, ja. Want jullie zijn echt gericht op de kerk, maar jullie zijn niet gericht op het centrum in Boksel. Nee. Hè, laat je een beetje los, niet jouw ding. Ik zeg dat straks ook, als die stichting echt goed gaat lopen, dat ik misschien wel andere dingen loslaat.
Dat moet je ook niet doen. Nee. Je moet, ik had ook wel eens gedacht om in de politiek te gaan. Nee, dit is mijn ding. Ja. En dit wil ik ook goed doen. Ja. En daar heb ik ook het meeste lol in. Ja, daar gaat het om. Hè? Nou, zag ik jou laatst in zo'n apart pak in de bloepsessie lopen. Nou, apart pak. Ja, zo'n mooi donker pak met. Hè? Toch wel een bekend pak, zeker voor de ouderen onder ons die naar de kerk gingen. Ja. Dat is de Suisse. En dat is eigenlijk de ordebewaker in de kerk. Rust in Gods huis, dat staat ook op mijn shirt die ik op heb hangen. En Suisse, waar komt daar vandaan? Dat is in Zwitserland. Heeft iets met bewaking te maken. En de Suisse liep vroeger in de kerk rond. Ja, onze ouders weten dat nog wel. Want dat is eigenlijk pas 30, 40 jaar geleden is dat afgeschaft. Vooral in de hoogmissen liep je naar rond. En die moest je rust in Gods huis bewaren. Dus zat je als jongere puber staan te kletsen, dan werd je eruit gehaald en moest je ergens anders gaan zitten. Oh. En dat liep dan zo rond. In de bloedprocessie loopt de Suisse eigenlijk voor het sacrale gedeelte, daar waar de monstrans en de misdienaren met het heilige monstrans lopen, dan loopt hij voorop. Heel serieus. Als bewaker. Ja. Heeft hij de hellebaard bij hem. Dit jaar voor het eerst hebben we de hellebaard. Dat is een hele mooie. Vroeger had ik een soort zwaard bij me, maar nu hebben we de hellebaard zoals die vroeger werd gebruikt. Kijk maar eens op de foto's, die ziet er heel mooi uit. En dat is een hellebaard? Hellebaard, zo heet dat. Daar zit een soort bijl aan en een soort speer, een lange punt. Als een stukje nostalgie wordt die gebruikt. En daar loop je dan mee voor dat sacrale gedeelte. En wat we dit jaar voor het eerst gedaan hebben, wat leuk was, in de kerk 's morgens hebben ze bloeddoeken eigenlijk de kerk ingedragen. Dus ook wat meer decorum te geven in die mismorgens. Oh ja, nou, tijdens de hoogmis hebben ze gedaan. Leuk is om te vertellen, ik leef vroeger onder het baldakijn altijd. En toen kwam ik bij mijn vader, die goede man leefde toen nog hier in dit huis. Ik zeg, pa, ik heb een andere functie, die kan ik krijgen, hebben ze me voor gevraagd in de bloedprocessie. Oh, zegt hij. Ik zeg, Verswies, dat doe jij niet. Mijn overgrootvader liep mee als baldakijn en mijn vader liep mee als baldakijn en jij loopt mee, jij blijft onder dat baldakijn lopen. Ik zeg, ja, pa, ik krijg maar één keer zoiets leuks aangeboden en ik vind dat wel mooi te doen. Beetje humoristisch natuurlijk wel, maar hij meende het toch wel. Ja? En toen ben ik niet meer onder het baldakijn gelopen. De baldakijn is dat... Dat doek daarboven. De doek daarboven. Zoals het baldakijn is. Ja. En in de processie in Maastricht liepen ze van Sint-Servaas naar de Onze Lieve Vrouwenkerk. Dat zijn twee basilieken en er liepen van allebei de Suisse voorop. Er liepen dus twee Suisse. Oh ja? Vond dat zo mooi? Oh, dat ook wel, ja. Want net zoals de Heilig Hart had er dan niet. Het is goed dat jij dat zegt, Josephine. Dat Suisse pak van de Heilig Hart, bij ons staat er op Sint Petrus aan de ene kant, rust in Godshuis. En bij hun staat er op de Heilig Hartkerk. Ja. En hun hebben ook een hellebaard. Dus eigenlijk moeten we dat pak met die hellebaard goed bewaren. Ik ga daar even achteraan. Ja, en misschien mag je ook wel meelopen. Of kan dat niet? Want dan zou het toch wel... Daar heb ik het met Jan Jaspers over gehad. Aan eerbied voor de... Met Jan Jaspers over gehad. En die misschien als Toon het goed vindt, bij de volgende processie dat er twee Suisse meelopen. Ja. Wie weet. Ja. Het is ook een eerbetoon aan zo'n parochie. Helemaal, die helemaal. Ja. En zo moet je het ook zien. Ja, zo moet je het ook zien. Ja. Dan maakt het juist ook weer... Daarom hoop ik ook dat als die Heilig Hart, als dat zou gebeuren, dat die zou wegvallen. Er is nu een groep samengesteld, daar zit Bernhard Vekerland onder andere in. Wat gaan we aan die devotionalia eruit halen en naar die Peters brengen? Ja. Dat die mis, dat die kerk herkend wordt voor al die parochianen vandaag. Ja. Daar hoop ik maar dat dat goed gebeurt. Ja, ja. Nou, dan kun je beginnen met het pak. Kunnen we beginnen met het pak. Toch? Hele. Dat is ook al een mooi eerbetoon dat dat er ook mag zijn. Ja. Maar wat ik doe, Josephine, ik neem jou mee, als jij dat leuk vindt, in de toren van de Sint-Peterskerk. Ja. En dan krijg jij een rondleiding van mij tot bovenaan toe. Ja, geweldig. Ik weet niet of ik helemaal tot bovenaan durf. Maar ik ga het proberen. Ik vind het keileuk om des mee te maken. Okay. Hey, we zijn nu in de Peterskerk. Vertel eens, wat gaan we nou doen? Nou, allereerst, ik vind het ontzettend leuk, Josephine, dat je mee naar boven gaat. Ja. We gaan helemaal naar boven, hè? Oké. Okay. Nou, dit is het torentje van het Zuidertransept. En dat gaat eigenlijk in één keer naar de gewelven toe. En dan lopen we over de gewelven, gaan we zo naar de toren toe. Naar de grote toren? Naar de grote toren. Oké. Okay. Nou, zullen we gaan? Ja, helemaal goed, ja. Spannend. Is het wel... Ja, nee, dat gaat in één keer naar boven. Doe jij de deur dicht? Ja, ik doe de deur dicht. Wat is nou een gewelf precies? Nou, de gewelven, dat zijn eigenlijk die tongewelven die over de plafonds van de kerk lopen. Ja, ja. Van links naar rechts. En kijk, hier zie je het goed, die stenen gewelven.
Ja. Zullen we maar zeggen, 15e eeuw. Hè? En dit zijn de rieten gewelven. Je ziet het goed, hè? Ja. Dit zijn houten ribjes en daartussenin is eigenlijk gestuken doord wat je er nog tussenin ziet komen. Jeetje. Maar beneden is het prachtig. Mooi, dezelfde gewelven als de oude stenen gewelven. Ja. Maar zijn die dan ook nog net zo stevig als die stenen? Ja, het verschil is dat die stenen gewelven, die dragen zichzelf door die boog. Ja. Nou, dat is een hele constructiestad. En deze gewelven, die hangen als het ware aan het dak. Je ziet hier die banden. Ja. En aan die ijzeren buizen. Dus dit is ook niet nodig voor deze gewelven dat die steunberen heeft. Want hij draagt, of hij hangt als het ware aan het plafond. Ja. Pas op je hoofd hier, ja. We moeten hier wat bukken. Hey, zijn jullie nou niet bang dat er een bok toch in al dat hout kan komen? Hier op dit moment hebben we geen boktor. Toen wij de laatste restauratie, is dit eigenlijk helemaal gecontroleerd. Ja, en we hopen maar dat het niet gebeurt. Hoe kan dat nou? Hoe kan zo'n boktor? Ja, dat is gewoon pech hebben. Hoe komt een boktor? Die wilde in oud hout. En als we ergens praten over oud hout, dan is dat dit natuurlijk wel. Want we praten over hele grote delen uit 1495. Hier staan we op de verdieping waar de klokkenstoel is. We zien hier vier grote luidklokken, waarvan de zwaarste daar hangt, die is 2500 kilo. Zo. En hier zien we de drie grootste klokken van het carillon. De grote klokken kunnen dus via de klepel, 1 uur, 2 uur, 3 uur. Maar ze kunnen ook via de elektromotor. En dan gaan de klokken op en neer, bij een bruiloft of als de mis begint. Ja, ja, ik zal het laten horen, Eén hoe hard dat gaat. Oep. Kijk. Als je dus al die vier klokken tegelijk hoort galmen, dan kun je hier eigenlijk niet staan. Nee. Dan is dat zo'n lawaai. Ja, hier zit ik op de plaats waar de bijaardier altijd zit. Ja? En dit is ook zo'n hok, want het kan hier heel erg koud zijn. We zien hier boven al die klokken zien we hangen. En dan die drie klokken beneden nog, wat ik straks vertelde. En hier speelt hij dus op die, op de bijaard als het ware. Of op met zijn voeten. We willen voor de toekomst, Stichting Behoud Sint-Petersbasiliek, willen we hier wat meer de plankenvloer wat groter maken. En educatief, dat we scholen kunnen uitnodigen, banken neerzetten, dat we die kunnen luisteren. Hoe zit dat nou met de carillon? Okay. En daar liedjes voor spelen. Ja. Maar dat is de toekomst dan. Ja. Een hele klim. We krijgen er wel iets voor terug, hè? Het is een beetje heiig, is wat jammer. We kunnen het bos niet zien. Maar hier zie je duidelijk de weg, begin 18e eeuw, die op den toren is aangelegd. Die loopt als het ware onder de toren door. Hier zien we heel mooi die kruisbasiliek. Hierboven, die bouw, het schip met daar het hoogkoor en het twee transepten. En dat is als het ware een kruis. Rondom het sacrale gedeelte, het heilige gedeelte, dat is het kerkhof wat je ziet. Heel erg geruimd. Dus wat er nu nog staat, een oude graven, dat zijn eigenlijk allemaal monumenten. Dit stuk, het rechte stuk, is geruimd. Daar kun je nu weer begraven worden. Knunnikenhuisje zie je daar heel mooi. Zie je? Ja, leuk. Het ziet er ook zo schoon uit. En dan dat ronde hoefijzer. Daaromheen liep dat binnendommeltje. De oude tekeningen, foto's van Bokstel. Maar zonde dat hij weg nog is ziet. Nou, hè, dan. Hè? Ja. Je kunt het jammer vinden of niet, maar het oude Duinendaal is dus weg en daar is dit voor in de plaats gekomen. Een woonwijkje die eigenlijk heel mooi hier tussen het groen. Hier zien we nog het processiepark, wat eigenlijk vroeger gebruikt werd. Er stond ook een altaar in, omdat de processies niet over de straat mochten. Dus de processies gingen door stapelen, vaak in de tuinen van de kloosters. En daar hadden we een apart processiepark bijgemaakt waar de processie in werd gehouden. Daar stond ook die prachtige kerk van Duinendaal. Ja, bijzonder jammer die kapel, dat die is afgebroken. Ja. Die kapel die stond daar. En, het oude ziekenhuis, heel vroeger. Het oude ziekenhuis stond daar, ja. En hier is de domineeswoning, die dus zijn voordeur aan deze kant had. Want tijdens de reformatie hadden we maar tientallen gezinnen, protestante gezinnen, die gebruik maakten van die kerk. En de dominee kon van daaruit zo naar het transept lopen. En er zat vroeger een deur in. En dan kon hij in de kerk zijn dienst doen. Ach ja, maar. Gaan we deze kant een beetje in. Dan zie je daar de Heilig Hart parochie goed liggen met de Ursuline. Dat was eigenlijk het einde van het dorp vroeger. Het ziet er allemaal zo mooi uit van hier. Het ziet er allemaal zo. Ja. Heel goed kun je de markt zien. Ja. Wat mooi is, zeg ik altijd, dat de markt geen vierkant is. Maar de markt is eigenlijk een lange, brede straat. Nou, en wat prachtig, wat gelukkig behouden is, dat is het hofje
en daarachter de vijver. Wij zien jullie wel met z'n tweeën, helemaal bovenaan. Ja, ze zwaaien. Zien jullie dat? Ze hebben dat gefilmd. Ja. Nou worden jullie gefilmd en dan komen jullie op televisie. Ik vond het een hele bijzondere ervaring hier bovenop de toren. Wie had dat nog gedacht dat we daar ooit nog zouden komen? Ik sta nog te trillen op mijn knieën, want het is verschrikkelijk. En het is nog veel erger om daar naar beneden te komen. Dus misschien is dit wel de laatste keukentafel. En ik wil jou in ieder geval heel hartelijk bedanken. Ik vond het zo interessant. En ik wist niet dat Boksel zo mooi was. En ja, zoveel mooie bijzondere verhalen. Ik heb het met heel veel plezier gedaan. Ja, geweldig. Ja. Dankjewel. Nou. Thank you.